Minister André Mizikaba van Sociale Zaken en Volkshuisvesting zegt dat zijn ministerie een afkoopregeling heeft getroffen met de medewerkers van de Low Income Shelter Program LISP. Dit haalde de bewindsman aan tijdens zijn bezoek aan boven Suriname het afgelopen weekend. De vorige minister had het LISP opgedoekt en in plaats daarvan werd Affordable Housing Project AHP in het leven geroepen. Minister Mizikaba zegt dat de afkoopregeling van de medewerkers binnen 10 dagen afgerond zal zijn. Een deel van het managementteam is het echter niet eens met deze regeling. Dan hebben we nog 3 managementleden die vinden dat de zaak, ze willen niet praten over een eventuele afkoopregeling, een vergelijk komen. Ze willen dat de rechter een uitspraak doet, dus we zullen zien hoe dat loopt. Maar dat stremt het werk natuurlijk, omdat het managementteam een paar rekeningen van mij door de rechter in beslag heeft laten leggen. En dat zijn de gelden die ik moest gebruiken voor, om het programma uit te voeren. Renovatie van huizen, uitbreiding van huizen. Dus dat stremt al 4 maanden terwijl ik minister ben. Ik hoop dat snel een oplossing daarin komt, omdat de woningnood heel erg groot is. Aan de ene kant begrijp ik het managementteam. Toch is mijn gevoel van, u heeft gewerkt bij LISP, jarenlang daar brood genoten, van wie het werkt daar. Dus ik zeg, het is een beetje vervelend wanneer de zaken van het ministerie, de rekeningen in beslag zijn gelegd en wij niet kunnen moven. De minister wacht het proces af, zodat hij met het werk van AHP kan beginnen. AHP wordt gefinancierd door de IDB voor een bedrag van $35 miljoen. De bewindsman zegt dat de zaak nog stroef loopt vanwege de bureaucratie van deze organisatie. Dat maakt dat we nog wachten op de daadwerkelijke uitvoering. Waar we kunnen zeggen bijvoorbeeld, ik heb 150 nieuwbouwwoningen die ik moet opzetten in Kommerwijnen. Daar kan ik ook renoveren, uitbreiden. Er is ook een pot voor wat men noemt 100 extreem arme gevallen. Die mensen krijgen dat geld gratis en hoeven geen eigen bijdrage te hebben. Dus er zijn wat dingen die ik kan doen. Maar we zitten met die omslachtigheid en ik hoop wel dat ik binnen 2 maanden kan starten met AHP, de uitvoering ervan. Ik kan me nog herinneren dat LISP bezig was ook in het binnenland met volgens mij huizenbouw. Gaat AHP dat stukje ook overnemen of hoe zal dat werken? Ja. We gaan eigenlijk moet u LISP, in het kader van AHP, moet u LISP als afgesloten zien. AHP is niet hetzelfde als LISP. De vorige minister heeft gezegd, LISP voor mij stopt door met AHP. Dus ik ga ook door met AHP. Tegelijkertijd heb ik die dingen van LISP juridisch technisch op te lossen. Maar AHP heeft ook inderdaad zaken die we gaan doen in het binnenland. Aldus André Mizikaba, minister van Sosafo. De bewindsman laat nog weten dat AHP niet alleen voor de kustvlakte is, maar dat het binnenland ook hierbij betrokken zal worden.